Schmeckerit de Barusan. Tarafde in een Bukovina club style. Ja, nou ik ben hier om te zien hoe vier het gemeente mij Fries binnen en ideeën op te dwaan en het gaat gewoon heel goed en ik vind deze peel geweldig, want het is een heel mooi opvallend ding en elke nieuwe praat erin denk ik. Nou, dat weer het. Ja, dat is goed. We beginnen met het even niet steken. Zo wat. Nou. Jij even zien waarom het je bent. Waarom ik hier ben? Ja. Moet ik ook een opleggen? Nee, ja, dat is vanzelf. Nou, Fries is gewoon een mooie taal, hè? Dus dit mag er even wat meer van afweten. Dan kom je wat verder. Ja. Nou, want je hebben we. Ibaduba, badinene manza fuba.